Krek boeten Dokkum waar de deerde hoen voen, dachten we dat de hoen van een Ierosaan hierbij Boanwet in het wetter smieten is. Het is net de eerste keer dat de dierenambulance Ljouwert uitrukt in de gemeente Dongeradiel. Ik heb een aantal gesprekken gehad en er is nog niks uitgekomen. En ik hoop dat dit de gemeente hun ogen alsnog opent om er alsnog over te hebben om hier een dierenambulance te plaatsen. Nevens Stefan Bos komen er vanuit Dongeradiel alle dagen in Trosnebel 10 telefoontjes binnen. Van bisteleed of vermissings van huisdieren. De gemeente Dongeradiel liet weten dat er al een dierenasiel is in Dokkum en dat een dierenambulance geen gemeentelijke taak is. De politie neemt de zaak van de derde hoen heeg op. Joet waar er buurtonderzoek dienen om de eigenaar tracht te helpen. Melding als deze had de dierenambulance dit hier nog net zien. Het is eigenlijk dit jaar het eerste dat we zo'n situatie hebben met stenen. Dat ze verdronken zijn tegenkomen. Maar we komen bijvoorbeeld een hele andere situatie tegen. Dat mensen financieel hun voeding niet meer kunnen betalen. En dat de honden dus vermageren en uithongeren. Dat komen we wel een hele hoop tegen dit jaar.